Er dreigt een tekort aan griepprikken. Het is donderdag 19 november. Dit is Zeeland Nu. Vraag is groter dan het aanbod. Een zakmes van Neandertalers gevonden. Dag dames en heren. Een tekort aan griepvaccins dreigt. Huisartsen hebben wel meer vaccins in huis gehaald, maar er zijn waarschijnlijk nog meer mensen die dit jaar de griepprik willen. En nu wordt de balans opgemaakt. Is er genoeg voor iedereen? Het wordt spannend. Duizenden mensen hebben bij de huisarts de griepprik gehaald. Zoals hier in Middelburg bij een huisarts die dit jaar een coronaproof looproute heeft ingericht. Kom maar verder. Oké. Welke arm? De meeste patiënten halen de griepprik elk jaar. Want ik ben niet zo medisch onderlegd om te zeggen van ik doe dat niet. Dus ze zullen dat niet voor niks zo verzonnen hebben. Dus ik denk, ik ga er gewoon om en ik ga ervan uit dat het helpt. Net zoals ieder jaar, dus nu ook. Niet getwijfeld? Nee hoor, nee. Ben ik in ieder geval ergens tegen beschermd. Ja, hoop ik. De praktijk krijgt dit jaar wel veel meer telefoontjes met vragen over de griepprik. Er zijn wel veel mensen die belden. Ik heb hem jarenlang geweigerd en ik wil hem nu wel. Kan dat? Mag dat? Mensen hebben heel veel gebeld. Ook wat zijn er voor- en nadelen? Zal ik het wel doen? Zal ik het niet doen? Dus ja, er was wel veel vragen. Met een extra campagne is landelijk opgeroepen om de griepprik te halen. Juist nu. Een grote griepepidemie kan de zorg nog verder overbelasten. Huisartsen hebben daarom dit jaar zo'n 15% meer vaccins in huis gehaald. Ja, is gebeurd. Dankjewel. Graag gedaan. We verwachten nog wel echt dat er een golf gaat komen van echte griep. Althans, dat weet je nooit, maar goed, dat zou wel kunnen. En dan is het in deze tijd natuurlijk wel van belang om je daartegen te beschermen. Hier kan je tegen beschermen, tegen corona natuurlijk nog niet. Vorig jaar heb ik hem overgeslagen, maar ja, ik denk dat het toch wel belangrijk is eigenlijk. Ja, vooral nu ook, met deze tijd. Ik werk ook als kapper, dus ik werk met oudere mensen vooral. Dus. Ik dacht wel dat ik hem echt moest halen dit jaar wel. Maar afgelopen jaar heb ik het niet gedaan. Dit jaar dacht ik wel van, wel belangrijk, zeker met corona nu. Ja, omdat ik toch extra voorzichtig ben wat betreft mijn gezondheid. In de studio zorgredacteur Ilja Tuning. Ja, hoe groot is nou precies dat tekort? Kan iedereen die dat wil een griepprik krijgen? Nou, huisartsen stevenen af op een tekort, maar hoe groot dat zal zijn, dat is nog niet duidelijk. Huisartsen boven de Westerschelde komen tekort, zo'n 10%. Huisartsen in Zeeuws-Vlaanderen die hebben hun grieprondes nog niet helemaal afgerond. Dus dat is nog niet helemaal duidelijk. Nee. En wat nu dan? Nou, de ene huisartsenpraktijk komt veel tekort. Een andere huisartsenpraktijk heeft wat griepprikken over. Nou, al die overgebleven griepprikken die worden onderling verdeeld. En dan heeft de GGD ook nog griepvaccins in huis gehaald. Want die beginnen volgende week met de vaccinaties, de griepprikken voor jonge mantelzorgers. En mogelijk heeft de GGD daarna nog vaccins over. Die gaan dan ook naar de huisartsen toe. En ja, huisartsen zouden wel wat meer willen nabestellen, maar dat is heel onzeker. Want er is wereldwijd gewoon schaarste aan griepvaccins. Dus huisartsen hopen dat het mee gaat vallen, maar het is afwachten. Dankjewel, Ilja. Er zijn de afgelopen 24 uur 181 nieuwe coronabesmettingen geregistreerd in Zeeland. En dat is veruit het hoogste aantal tot nu toe. Wellicht heeft dat iets te maken met de GGD-computerstoring van gisteren, maar dan nog ligt het cijfer erg hoog. En ook vandaag weer veel besmettingen in Zeeuws-Vlaanderen, bijna de helft van het totaal. Dat is mogelijk te wijten aan het contact met Belgen. Dat vermoedt de GGD. In België zijn veel coronabesmettingen en er is, in tegenstelling tot de eerste golf, nog veel contact over en weer aan de grens. Dat zou een verklaring kunnen zijn. Zwembaden moesten 2 weken dicht om coronabesmettingen tegen te gaan, maar vanmorgen mochten ze weer open. Wat een opluchting was voor de Zeeuwse zwemfanaten. Zoals in Kruiningen. Daar waren de 55-plussers blij dat ze weer samen het water in mochten. Nou, leuk om met anderen te zijn, op afstand. En gewoon bewegen onder water, dat is geweldig. Wat heeft u precies gedaan in de tijd toen het dicht was? Veel wandelen, veel buiten zijn, in de tuin werken, bezig zijn. Fantastisch dat het weer open is.
Declan Korstens van 10 verzamelt stenen en deed een bijzondere vondst op het strand van Vlissingen. Hij vond een vuistbijl, maar dacht eerst eigenlijk dat het niet zo'n speciale steen was. Op het begin niet, maar nu vind ik het wel bijzonder, denk ik. Declans oom werd ingeschakeld, want die is archeoloog. Het is een steen uit de oude steentijd. Het is minimaal 40.000 jaar oud. Gemaakt door een Neandertaler. En zo'n vuistbijl, wat eigenlijk een soort Zwitsers zakmes was voor een Neandertaler, is zeldzaam. Ze worden niet zo vaak gevonden. Declan weet dan ook wel wat hij ermee gaat doen. Ik denk dat ik hem gewoon bij mijn ooms werk laat, want het is wel heel kostbaar, dus ik kan het niet zomaar op mijn kamer leggen. Duizenden Zeeuwen hebben zich al laten testen op corona. De teststraten in Zeeland draaien al maanden op volle toeren. Hoe is het om daar te werken? Om hele dagen compleet ingepakt, veelal verkouden of zieke mensen te testen? Mijn naam is Hilda Karaganjan. Ik ben 21 jaar oud en ik kom uit Middelburg. Ik ben momenteel derdejaars student geneeskunde aan het Erasmus MC in Rotterdam. Goedemorgen meneer. Mag ik even uw identiteitskaart zien? Als medisch student zijnde wilde ik heel graag in deze coronacrisis mijn steentje bijdragen aan de maatschappij. En daarvoor heb ik ervoor gekozen om in de teststraat in Vlissingen te gaan werken en coronatestjes af te nemen bij de mensen die klachten hebben. Ik ga een swapje nemen van de keel en dan van de neus. Ik begin bij de keel. Mag u de mond openen en aanzeggen alstublieft? Ik doe het al sinds het begin van de teststraat in Vlissingen, dus sinds augustus ben ik hier werkzaam als een van de eerste. En wat ik het leukste vind is de variatie in de verschillende mensen die langskomen. Verschillende leeftijdscategorieën, verschillende redenen waarom ze hier zijn en af en toe een praatje maken. Ja, dat vind ik leuk. Dat maakt voor mij de handeling die je iedere keer weer opnieuw uitvoert, maakt het voor mij persoonlijk minder zwaar. Ik begin bij de keel, dan zegt u maar goed. We hebben wel situaties gehad waar er minder fijne gebeurtenissen hier in de teststraat en eromheen hebben plaatsgevonden. Maar gelukkig is de politie snel ter plaatse en voelen wij ons wat dat betreft wel veilig. Er is nu ook een verbod voor onbevoegden om op ons terrein te komen. Dus op dit moment gaat het goed, maar er zijn zeker wel situaties geweest waar het wat minder was. Ja, dank u wel. Ben je nooit zelf bang het COVID-virus op te lopen? Nou, om eerlijk te zijn, als ik er bang voor zou zijn, dan zou ik hier niet staan. Ik heb er geen angst voor. Nee. Als je nou geen geneeskunde zou hebben gestudeerd, zou je dan wel deze keuze gemaakt hebben, denk je? Zou ik het alsnog doen. Ik zou ervoor kiezen om ook dan, al zou ik geen geneeskunde studeren, het zit echt in mijn genen, ook dan zou ik hier denk ik wel staan. Want jij wil gewoon mensen helpen? Ik wil mensen helpen op medisch gebied, ja. Ja. Ze kosten samen honderden miljoenen. De 2 nieuwe, enorm grote werkschepen van offshorebedrijf Oos International uit Siroeskerke. Zeeland komt terug in de schepen, in de inrichting, maar ook in de naam. Ze heten de Oos Siroeskerke en Oos Walcheren. De Siroeskerke is in 5 jaar tijd gebouwd in China en wordt daar op dit moment getest op zee. Eigenlijk had eigenaar Leon Overdulven nu ook op zijn werkschip gezeten om bij de proefvaart aanwezig te zijn. Maar dat kon door corona niet doorgaan. En ook het belangrijke moment van de tewaterlating moest hij op afstand volgen. Ja, het is gewoon een zware tegenvaller natuurlijk. Laten we het niet omheen draaien. Daar had ik echt wel naar uitgekeken. Ja. Dus ik hoop wel bij de Walcheren dat het dan wel kan. Maar ik vrees het ergste. Ja. Ik zal er nog heel veel uurtjes op kunnen varen straks. Hoor. Dat komt wel goed. Hij bestelde 5 jaar geleden 2 nieuwe werkschepen. Bedoeld om oude olieplatforms op te ruimen en geschikt om onderstellen voor windmolens op zee neer te zetten. We kunnen in principe tot 750 mensen huisvesten. Maar in een normaal klusje die wij gaan doen zitten er 150 mensen aan boord. In totaal hebben we 410 kamers, cabins. Het is gewoon een drijvend dorpje natuurlijk. In principe zou je heel Siroeskerke op deze 2 platforms kunnen zetten. De schepen hebben niet voor niets Zeeuwse namen gekregen. Vroeger werden schepen wel naar steden genoemd. Ik vond dat we hier wel een statement moesten maken om Zeeland verder op de kaart te zetten. En daar bleef het niet bij. Hij nam een interieurdesigner in dienst en gaf haar de opdracht om de binnenkant van het schip ook te overgieten met een Zeeuws sausje.
Eigenlijk maak je alle keuzes, tot de prullenbakjes, tot de klokken die in de cabins komen hangen aan toe. Het stukje Zeeuwse elementen hebben we nog verder doorgevoerd in een samenwerking met ook Rude Riemes, een bekende Zeeuwse fotograaf. Die heb ik gevraagd om ook de thema's in de publieke ruimte te benadrukken. Dit is een voorbeeld van de sportruimte aan boord. Er zijn 2 locaties voor. En hierin hebben we gekeken naar de buitensporten. Nou ja, zo zie je eigenlijk een hardloper op het Zeeuwse strand. Je ziet de surfers, je ziet een nieuwjaarsduik. Maar ook kunstenaar Jan-Willem Hament uit Baarland mocht zijn pen laten gaan. En die heeft weer prachtige schildjes gemaakt die ook op de cabins aan de buitenkant de bewegwijzering zijn van het Zeeuwse schip. Zo'n werkschip is meestal functioneel ingericht, zonder echte aandacht voor de binnenkant. Je ziet ook hoe groot het is, wat een doolhof het is. Het is een hoefijzer van accommodaties, dus je hebt 4 lagen. Je kan je voorstellen als er niks met kleur wordt gedaan en alles is hetzelfde, dat je soms ook niet weet, ben ik op de 3e laag of ben ik op de 2e laag of ben ik op de 1e laag. Nou, ik heb zelf ook 15 jaar op zee gezeten. Ik ben als matroos begonnen. Ja, accommodatie en eten, dat is gewoon nummer 1. Je merkt ook dat er echt wel behoefte aan is aan het stukje huiselijkheid en het stukje sfeer. Want het is een werkschip, maar de mensen verblijven natuurlijk 4 weken op dat schip. Het is prachtig gelukt. Dus niet omdat het ons platform is, maar het is echt wel de mooiste accommodatie die ik ooit heb gezien. Ja. Halverwege volgend jaar gaan de schepen echt aan de slag op zee. Waar dat precies zal zijn, kon Overdulven nog niet bekendmaken. Het zal in ieder geval niet in de buurt van China zijn. Het was guur vandaag, flinke buien en veel wind. En het werd niet warmer dan 9 à 10 graden. Morgen wordt het nog iets frisser. Verspreid over de dag vallen er wat buitjes, maar de zon laat zich ook af en toe zien. Nu een nieuw programma bij Omroep Zeeland. Achter de stilte heet het, over Zeeuwen in coronatijd. Ik zit ook vaak hele dagen in mijn pyjama. Dan sta ik op voor school, voor een call. En dan maak ik me aan de bovenkant soms een beetje wat fatsoenlijker. Maar verder zit ik gewoon de hele dag in mijn joggingbroek, zou ik maar zeggen. En zo zien we van meer Zeeuwen, ook een 92-jarige dame bijvoorbeeld, hoe zij deze coronatijd beleven. Daarna het uitgebreide weerbericht. Een hele fijne avond.